Goedemiddag, welkom. Ik ben Gerard Pijnakker, ik ben de voorzitter van het Stichting Haringparty. Dit is mijn penningmeester en Rob is de man of the PR en marketing. En dan hebben we Guido, de commissaris voor de doelen. De commissaris voor de doelen. Ja, dat is mooi. Vond ik wel een mooi. Ja, ik vind het wel een mooi. Kun je even iets over de Haringparty zeggen? Oké. Het is in Nederland traditie om bij de aanvoer van de nieuwe haring, dat is in de periode mei tot en met augustus, er een feestje omheen te bouwen. Dat heeft een historische betekenis, maar dat vandaag aan de dag wordt het ook nog steeds in Nederland gevierd. Het haringsseizoen is gebonden aan een bepaalde periode uiteraard, zoals dat met alle beesten eigenlijk in de natuur is. Het jachtseizoen natuurlijk ook en de haringen die worden gevangen in principe in de periode mei tot en met augustus. Dan zijn ze op hun best in feite. Ze hebben daar de maanden daarvoor veel voedsel kunnen nuttigen, plankton uit de Noordzee en daardoor zijn ze goed vet geworden. En haring biedt aan een bepaald, en de Hollandse nieuwe die aan een bepaald vetpercentage te voldoen, tenminste 20%. En dan komt de Hollandse nieuwe op de markt, dat is in de maand mei. Vooral in steden als Scheveningen wordt dat nog groots gevierd. Maar je moet je voorstellen, maar een klein gedeelte van de haringvangst dat gebruikt wordt voor consumptieharing. Minder dan 10% zelfs, de rest wordt allemaal verwerkt tot vismeel. Rolmopsen, ja. Je moet je voorstellen dat er jaarlijks zo'n 200 miljoen haringen in Nederland worden gevangen. 100 miljoen gaan ervan naar Duitsland. En 15 miljoen naar België en 85 miljoen blijven er in Nederland. Maar gelukkig komen de volgende week ook weer een groot aantal haringen naar Curaçao. En dat is, en die haringen die worden geïntroduceerd volgende week woensdag op de eerste haringparty weer van dit jaar. De eerste Hollandse nieuwe, hier bij de heren. Woensdag 12 juni tussen 7 en 12 uur is er volop haringen verkrijgbaar. Voor de mensen die eventueel geen haring lusten en de broodjes tomaat beschikbaar. Er is een open bar, een premium bar. Er is muziek en er is entertainment. En dit wordt allemaal georganiseerd door de stichting Curaçao Haringparty. De stichting die ooit is opgericht op initiatief door Hans Vrolijk. Bekend van de Haringparty bij Hotel Holland en de Portonato. En de kaartjes zijn verkrijgbaar bij de heren. Via Facebook wordt er geadverteerd. Kaartjes kosten 100 gulden. En daarvoor heb je een hele avond gevuld. En een goede nieuwe Hollandse haring. Er zit ook een sociaal doel aan, maar dat wil ik eventjes aan mijn collega hier Guido overlaten. Ja, we hebben dit jaar gekozen voor het kledenwinkeltje in Fuik van mevrouw Sabat. Zij doet daar, wij vinden het prachtig werk, we zijn er geweest. Daarin heeft ze een winkeltje met ingezamelde kleding ingericht. En minder bedeelde gezinnen kunnen daar naartoe en dan voor een symbolisch bedrag kunnen ze een hele nieuwe garderobe uitzoeken. Wij vonden dat een mooi doel, aangezien wij zelf natuurlijk ook een leuke avond zullen hebben, om daar dan toch ook een bijdrage aan te kunnen leveren. Deze stichting heet Futuro Brillante en is al heel lang actief met vakantiekampen, maar nu dus ook met tweedehands, het is wel tweedehands kleding, maar het wordt als nieuw aan de mensen verstrekt. Dus dat is het goede doel voor dit jaar. Als er vragen zijn, dan worden we ook graag. Ik wou er nog wel aan toevoegen dat de Haringparty hier op Curaçao eigenlijk is ontstaan bij Dokmaatschappij in het verleden. Dus niet het huidige Dokma, de vroeger. En daar is Hans Vrolijk later mee doorgegaan. Dus zijn bijdrage is wel heel groot, maar het is eigenlijk ooit begonnen bij Dokmaatschappij.